Ik kom weer beneden. Ham, kaas, spek, ei en een lekker bakje water. We gaan het even snel opeten en dan gaan we naar de Gold Coast. We hebben al tickets om daar naar een mooie skydeck toe te gaan. 230 meter hoogte, dus dat gaan we zo doen. We hebben alles ingepakt, we zijn klaar voor vertrek naar de Gold Coast. Het is wel extreem druk daar, want gisteren was het volgens mij 44 minuten en nu een uur en 1 minuut. Het zijn echt de drukste gedeeltes hier aan de oostkust, daar rond Brisbane en de Gold Coast en alles. Maar kan het aardig vaststaan. Dus we gaan rijden, een uurtje zijn we er. Zijn we bij de Sky Tower trouwens. Ik zag dat we de vraag kregen wat het oranje dingetje was. Ik had vergeten te antwoorden in de reacties, dus ik zeg het wel even zo. Maar jullie hadden laatst toch gezien dat we een lampje hadden gekocht. Dit is het lampje. Maar die hebben we hier liggen in het raam, omdat er een zonnepaneeltje op zit. Kan die mooi opladen onder het rijden. Dat is dus het oranje dingetje wat er ligt. Overal hele grote pretparken. Echt de ene na de andere. Dit is Movie World volgens mij. Ja, je kan het niet super goed zien, maar net nog een paar hele grote pretparken bij langs gereden. Overal. Jammer dat jij ziek wordt en zulke dingen. Ik vind het wel leuk, maar een beetje misselijk, ja. Of moet ze een reispilletje nemen, misschien dat dat helpt. Maar weet ik niet. We rijden nou een file in trouwens. Moet je zien wat een ding. 230 meter boven zeeniveau gaan we zo meteen. En we hebben pal voor de deur gewoon een plekje. Was er één plekje, daar heb ik hem snel ingedraaid. Gaatje, oh, Annie is al bezig. 907 KK3, hè? Ja. Hoe lang doen we? Ik zal even de tickets erbij pakken. En dan hier moet je de tickets laten zien. Ik heb ze erbij. Kijken hoor. Ik had ook al gezien dat je ook op een rij moest wachten, ja. Dat je in de lift komt. Oh ja, dat zie ik nou wel, ja. Die zijn aan het klimmen geweest, dat kan hier ook. Oh ja. Ik kan ook op het puntje nog klimmen ofzo. Hallo. Oh. Yes. Oké. Thank you. Hallo. Ja. Nou, we hadden nog even tickets online gekocht. Zie, je moest hier wachten voor de lift. Oh ja, we zijn wel vooraan. Maar ja. De lift is net volgeladen. Ja. Dit is de snelste lift van Europa of van de wereld. Dat weet ik even niet meer. Je was zo boven, zag ik ook op Maps inderdaad. Volgens mij is het iets van 38 seconden en dan zit je op 230 meter. Kijk eens achter jou met al die plaatjes. Oh ja, kijk. We zien een beetje de vergelijkingen. Jullie weten hoe groot de Eiffeltoren al is en dat is van dit rijtje de kleinste. Hier in Dubai hebben we van 830 meter, dat is niet normaal. Ja.
Oh, hier staat trouwens die van hier. Die zag je net helemaal niet staan. Dat is deze toren. Nummer 3. 322 meter. Een stukje hoger als de Eiffeltoren nog dus, deze. Deze gaan we ook nog wel zien binnenkort, denk ik. Die in Maleisië. Oh, hij gaat open. Hallo. Ja, is dat goed. 38 seconden. Waarom? Dat had ik al gelezen ergens. Oh, 38 seconds to the top. Ik zie dat uit back loss left. Daar gaan we. Ik ben benieuwd, 38 seconden omhoog. Wow. De hele film hier afgespeeld. Kijk maar. Oh, je voelt gewoon heel trillen. Rug door. Ja, we zijn er al. 77 verdiepingen omhoog gevlogen. Oké, we zijn er al. Kijk, en als je dan wat, zo'n harnasje aan hebt, wat we net zagen, dan mag je hier nog omhoog en dan word je daar vastgezet in je railsje. En dan mag je daar omhoog lopen. Dat ga je niet doen, hoor. Nee, ik vind dit mooi zat. En er zit een restaurant hier bij je. Dus ook om, als je alleen wat wil eten in het restaurant, moet je een ticket kopen om hier naar boven te gaan. Zo. Wauw. Dat is een van de mooiste uitzichten die ik ooit gezien heb. Ja. Ik vond dit zwaardig. Kunnen we nog haaien zien? Kijk dan hoeveel mensen er hier in zee zitten. Heel mooi strand ook. En die gaat even $2 hierin doen. Doet hij het? Ja. Ga eens naar beneden kijken in het water dan of je wat ziet. Ja, dat ben ik aan het doen. Goed beeld? Ja. Ik ben benieuwd of we wat kunnen zien. Ik zal eens even kijken of ik wat erin kan filmen. Zo, tijd zit er weer op. Ik kon er niet doorheen filmen. Zal eens even naar die kant, die hebben we nog niet gezien. Oh, die is ook super mooi, zie ik al. Ja, dit is al een van de meest toeristische plekjes van heel Australië natuurlijk. En volgens mij ook al een van de duurste plekjes. Ja, misschien Sydney en Melbourne nog wat duurder, maar dit is sowieso wel een van de toeristische plekjes. De meest toeristische. En nog even aan de andere kant. Die eerste kust aan de andere kant vond ik het mooiste. Dit ziet er ook heel mooi uit. Die huizen hebben allemaal zwembaden daar. Ja, ja, hele dure huizen dit. Het is mooi, want iedereen woont hier tussen het water. Het water gaat hier echt overal tussendoor. Dus kun je zo met je bootje richting zee, denk ik. Allemaal dikke villa's hier langs de rand met zwembaden. Dit betekent trouwens de vlaggen op het strand. Je moet hier naar kijken, daar kun je zwemmen. En daar heb je ook strandwacht bij. Rood niet zwemmen. Nou, geel zal ik ook niet gaan zwemmen dan waarschijnlijk. En daar helemaal niet zwemmen. Dus weer de andere kant. Hier, kijk, dat zijn waarschijnlijk al hele hoge torens. Maar het lijkt helemaal niks nu. Deze kant heeft het mooiste uitzicht. Surfboards. Surfen heb ik nooit op mee gehad. Dat doet me helemaal niks. Dat lijkt me ook helemaal niet leuk om te doen. Om zo'n bodyboardje te hebben en met de golf een beetje mee te drijven, dat lijkt me nog wel leuk. Maar surfen, dat doet me weinig.
Die heb ik in Spanje ook al gedaan, de muntenreis. Ik ga even naar het restaurantje. Het zal hier wel verschrikkelijk duur zijn, maar we gaan wel even wat bestellen. Er ligt niet zoveel meer hier te eten. We hebben een paar uitgedroogde stukjes cake, maar we gaan wel naar beneden. En we gaan daar even lekker ergens, misschien bij het strand of zo zitten. Gaan we daar wel even wat eten. Ik heb een kaartje gekocht voor de auto voor 2 uur. Dus we kunnen nog wel eventjes staan. Nog wat voor? 1. Oké. Okay. Kwart voor 1, ja. Maar we gaan dan weer naar beneden. We zijn hier niet lang geweest, maar we hebben het gezien. Mochten jullie in de Gold Coast zijn, ik raad het sowieso aan om te gaan doen. Dit was het geld wel waard. En ik heb het kaartje online gekocht, dan betaalde iets van $15 minder of zo. Dat is echt wel een moeite waard. Ja, het kostte volgens mij iets van $50 of $60, ik weet het niet meer. Dat zou je even moeten kijken, ik weet niet meer precies wat het kostte, maar ik weet wel, het was iets goedkoper als je het online kocht. Mocht je hierheen gaan en je zou omhoog willen, kijk gewoon even online voor een ticket, dat scheelt je weer wat geld. Dan komt dan weer met hoog tempo naar boven. Bijna. Ja. Het deed ook gewoon pijn aan de oren, jongen, net. Ja, je bent met de goede snelheid omhoog geschoten. Ja. Dan gaan we weer in Australië, snelste lift. Krijgen we dat filmpje ook weer? Dat weet ik niet. Was het donker? Ja. Dan gaan we naar beneden. Ja, zo ziet het er nou aan de buitenkant uit. Met deze snelheid gaan we naar beneden, zie je dat? Ja. We zijn er alweer. We waren nog even teruggelopen naar de ingang, want wij verzamelen altijd de tickets van overal ter wereld waar we zijn geweest. Dat doen we pas sinds januari trouwens. Maar die willen we dan aan het einde, als we klaar zijn met reizen, allemaal gaan inlijsten. En ik heb ook even 2 gewoon even papieren tickets opgehaald. We hadden de digitale tickets. En die heeft ze even gestempeld met hun datum. Dus kunnen we die ook weer toevoegen aan de verzameling. Dat is wel leuk. We hebben echt al hele stapels met tickets. Leuk om te hebben, vind ik dat. Ja. Dat is mooi. Voor achterkoop een hele grote lijst voor aan de muur. Doen we alles achter. Die landkaart van Australië erbij met die hele route erop opgetekend. Welke kant gaan we op? Ik denk dat we die kant op gaan. Ja, dat doen we. Van deze kant op. Ik weet niet of er nog een tentje zit waar we even wat kunnen drinken, maar dat zal vast wel lijken. Kijk, dit bedoelde ik met die vlaggen. Dat zei ik laatst ook al een keer. Je moet alleen maar gaan zwemmen als de strandwacht aanwezig is en als die vlaggen er staan. Maar ik liep hier eventjes naartoe, want ik zag hier iets over een doon staan. Oké. Ja, die regels hadden we laatst alles opgezocht, hè? Mm-hmm. We gaan even kijken, we lopen nog een stukje verder en dan zoek ik even een zitplaatsje op. Ja, deze groepen met mensen zagen we net vanaf de toren. Oh kijk, die vlaggen die zijn gewoon daar en daar. Het zit heel dicht bij elkaar en daartussen moet je gaan zwemmen. Daarom zit iedereen ook hier bij elkaar in het water. Dus je moet echt tussen dat stukje blijven, want daar wordt het beschermd, zeg maar. Daar wordt het in de gaten gehouden. Dus je kan hier niet zomaar gaan zwemmen, je moet echt tussen de vlaggen zitten. Ik dacht dan, waarom zitten al die mensen zo dicht op elkaar? Oh, hier zitten een aantal eten- en drinktentjes op een rijtje. Ja, gewoon, nou hebben we het voor het uitkiezen. Gaan we even zien, waar wil je heen? Daar ga je boven zitten, zie ik. Hier ook trouwens. Ik ga nu ook gewoon naast zitten. Mijn colaatje is er al. Annie heeft een ijskoffie. En ik heb een verrassing besteld voor Annie. Annie weet nog niet wat ze krijgt. Hé, hey, deze heb ik nog nooit eerder gezien met zo'n draaidopje. Ziet er behoorlijk goed uit. Lekker. Die wil je al heel lang hebben voor zo'n tentje, hè? Ja. Ja, ik wist het, dan gaat ze ja knikken. Hij is lekker. De lekkerste had je nog in Thailand gehad, of niet? Ja, op Koh Chang, die was ja? Het lekkerste echt. Ja, die maakte ze helemaal met de hand. Die was heel lekker. Heel blij is ze. Dit was het geheime recept dat ik besteld had. Ziet er wel goed uit. Een muffin met raspberries en wat witte chocolade erop. Hé, hey, daar heb je weer zo'n boot. Die we laatst nog zagen rijden. Die gaat zo te water.
wel leuk om dat te doen. Jawel, mij ook wel. Gaan we vast nog wel een keertje doen. We lopen nu langs Surfers Paradise. Ik had wat leuks gezien op Google Maps, daar gaan we even naartoe. Het is nog wel een klein stukje lopen en we moeten binnen een uur ook bij de auto zijn. Dus even kijken of we dat gaan redden. Ik denk dat het wel lukt. Volgens mij ben je binnen een half uur er doorheen. Ik kan niet te snel lopen. En die spierpijn in de benen van het schatten. Je hebt hier echt van alles. We hadden beter een uurtje langer de auto kunnen doen. Ja. Als moeten we de auto zomaar ophalen. Hé, hey, is dit niet wat ik bedoel, Annie? Ja, volgens mij wel. Kijk, je had zo'n huis. Of zo'n gang. En dan met allemaal lampen en spiegels en zo, en dan moet je dan doorheen. Maar dit is hem volgens mij niet, want je had er nog eentje. Is dit hem niet? Nee, volgens mij is dit hem niet. Oh. Hier heb je meerdere dingen, kijk. Dan moet je er doorheen zien te komen. Volgens mij is dat waar we nou naartoe gaan net zoiets, dat je ook in zo'n gang gaat en dan... Met al die lampen en ja. Spiegels en... Maar mijn internet werkt niet zo best hier. Moet ik toch nog even opzoeken? Mooie brilletjes. Ja, jij mag hem ook wel even opzoeken. Zo'n internet beter is. Maar internet is wel sneller. Ja. Je hebt allemaal 3D, zie je dat? Ja. Aan de deur betaalde je $32. En dan kon het online een kaartje kopen voor $22 volgens mij per persoon. Dus dat scheelt toch $20. Genoeg keuze voor hoedjes hier. Nog 300 meter, dan zijn we er. Ik twijfel alleen even om de auto weer stop te halen of niet. Oh, hier is een schietbaan. Kijk, met luchtdrukwapens denk ik. Ja. Kun je op een puntje jumpen? Hoe heet dat? Zo'n ding. Ik kan hier echt van alles. Als je hier een hotel midden in het centrum hebt, dan kan je wel een paar dagen vermaken hier. Waar we gisteren ook al zijn met de auto is het ook niet wel. Want kijk, nou zit toch alweer te haasten. Omdat we met dat kaartje zitten en dan moet je de auto de hele tijd verrijden naar een andere plek. Dus het lekkerste is hier gewoon in een hotel, dan zet je de auto gewoon een paar dagen neer. En dan kun je gewoon lekker rustig rondlopen. Dat is wel het beste, ja. De camping is er ook al, maar die is best wel weer ver van het centrum af. Dat is alweer 4, 5 kilometer of zo. Er zijn er. Infinity heet het. Je ziet het daar bovenal staan bij die brug. Dus even kijken wat dat precies is. En als het de moeite waard is, bestel ik die tickets even online. En dan gaan we naar binnen. Kijk, je loopt echt door zo'n rare gang heen dat je helemaal niks ervan snapt. Kijk, hier kan je een muntje laten rollen. Het lang door. Nou, dat gaat heel lang door. En weg is hij. Nou, dat ging heel lang. Maar wij gaan dit niet doen, toch? Wil je het wel doen? Nou, ik vind het wel leuk, maar we twijfelen een beetje. Het duurt ook een half uur. We denken er nog even over na. Ja, we lopen er nog even. Het leek als eerst wel leuk om te gaan doen, maar toen keken we daar en toen dachten we, valt ons toch wel wat tegen. En in smalle ruimtes en zo hou ik sowieso niet echt heel van. Zit je een half uur in donkere gangetjes. Op zich wel leuk, maar een soort doolhofje zit. Je komt er bijna niet meer uit. Je zit een half uur erin, zeg ze. Maar als we wat te laat zijn, met een half uur moeten we weer bij de auto zijn. Er zijn echt allemaal hele rare winkels en dingen hier.
Veel anders dan in de andere stad. Ik vind het wel leuk. Hier is echt al zoveel te doen. Je kan hier echt wel een poosje van maken, hoor. Ja, echt wel. Wel leuk. Maar dan moet je wel midden in het centrum zitten in een hotel. Ja, anders is het niet zo leuk. Oké, dan zit je met je auto. Oh, we mogen naar de overkant. Oh, we moeten die kant op, zegt Annie. We lopen weer richting de auto. Het is nog wel een kwartier of 20 minuten lopen, denk ik. Ik was even campings uitzoeken hier in de buurt. Maar ja, dan zit je toch al, denk ik, 4-5 kilometer vanaf dit. Ja, dat vind ik wel jammer. S'avonds is dit allemaal ook al mooi met al die verlichting, denk ik. Ik denk als je s'avonds... Hé, daar moeten we heen, naar die toren. Ja. Als je daar s'avonds boven bent, dan is het mooi, denk ik, met al die lampjes om de hele stad te zien, hè? Dat weet ik wel zeker. Dan was het ticket ook goedkoop om omhoog te gaan. Ja, maar wij hebben een dagticket. Wij mogen vanavond ook nog een keer naar boven. Dat zal wel leuk zijn. Volgens mij normaal is het tot 9 uur s'avonds open. Maar volgens mij vandaag met al 2 uur 's middags, omdat er een of andere feest daar was of zo. Het was een besloten feest daar, dacht ik. Ja. Dus we hebben net een pech, want vandaag was het al 2 uur 's middags. Dus dat is het zo meteen al. Annie vindt het helemaal geweldig hier. Ze zegt de hele tijd, wat balig dat we hier niet in een hotel zitten ofzo. Dus we willen hier heel graag nog een paar dagen langer rondlopen. Ja, we moeten eens bij een camping kijken, dat het hier dichtbij is. Ja, we gaan wel even kijken zo. We hadden wel een camping gezien, alleen die was al helemaal volgeboekt. Alles is volgeboekt hier, ja. Dat is wel heel jammer. Dus we moeten maar even bij de campings langs gaan of even bellen. Zo'n soort pakje heb ik ook van Thailand nog. En mijn was wel betere kwaliteit hier. Dit is er gewoon opgeprint. Ik had het erop geborduurd. Weet je nog? Ja. Maar ik heb hem niet mee. Hij ligt nog thuis. We gaan even bij de 7-Eleven kijken. In Thailand liepen we daar elke dag een paar keer in. De favoriete winkel. Maar hier is hij natuurlijk heel anders, maar we willen wel eens kijken hoe die hier is. Nou, we zijn bij de 7-Eleven. Oh, dan lawaai. Oh nee, dit is totaal anders. Ik hoor dat belletje niet. Nee, het is gewoon een supermarktketen, hè. Elk land heeft dan dus zijn eigen inrichting. Die lekkere tostietjes die hij altijd neemt, die heb je hier niet. Aan de ene kant is het heel lekker om hier lekker door de drukte door zo'n stad te lopen. En daarna vind ik het toch wel weer lekker om lekker op de camping te staan. Of niet? Ja, het hele camping heeft dan ook wel weer lekker rustig. Weet je, de combinatie is wel lekker. Drukke stad en dan een campingje tussendoor. Ook al vind ik hier in een hotel zit ook wel leuk hoor. Maar dan heb je niet die zorgen van de auto en zo erbij. Daarom zoeken we straks een mooie stalling voor de auto. Als we even richting Thailand of naar een ander land gaan. Dan nemen we een heel klein rugtasje mee met een paar shirtjes, een paar boekjes erin. Niks geen gedoe met bagage of zo. Dan lekker even ergens tot rust komen. We hadden hier bij de Gold Coast gekeken, maar er zat alles vol. Hier, dit is wel een stukje verder, 39 kilometer verder. Ik denk dat we daar naartoe rijden. Want morgen gaan we toch niet nog een dag hierheen als we met de auto's zijn. En, nou geeft hij deze route aan, maar het lijkt me leuker om langs het strand zo te rijden over die weg. Het zal wel wat langer zijn, maar ik denk dat we gewoon die weg pakken. Dus ik denk dat we gewoon de route langs het strand gaan doen. We rijden Queensland uit zo meteen. We gaan naar New South Wales. En we hebben een tijdsverschil, ziet daar niet. Dat zag ik helemaal niet. Maar dacht, we komen om 2:30 aan. Onze tijd is nog 2:30. Ja, want ik zit erin gewoon, dat klopt toch helemaal niet dan? Maar dat is wel heel lekker, want dan hebben we zo meteen een uurtje langer donker. Oh. Dus hier steeds om 6:40 donker. Nou, 7:00 dan. Ja, kwart over zes dacht ik. Oh, dat is wel lekker.
staat hier? Ik kan het ook niet zien. Tweed Holiday Parks. Op een soort eilandje tussenin, zie je dat? Mm-hmm. Tweed River en aan die kant de zee. Graag. Iets onder Road Coast. En we hebben nu een tijdverschil nu. Ja, een uur verder. Het zit ook vol hier. Dat had ik eventjes niet verwacht. Een druk gebiedje dit, hè? Dat merk je. Want normaal hadden we nog nooit één camping gezien die vol zat. En nu zitten ze in één keer allemaal vol. Dat had ik niet verwacht. Misschien moeten we daar wel even rekening mee houden, ook met Sydney straks. Ja, maar Sydney is pas... is het alle drugs rond de kerst en zo, die periode. Ja, oké, maar we zijn daar over een week of zo al, hè? Ja, ja, dat gaat hard, ja. Ik ga het even kijken. Hier hebben ze twee nog. Oké. Laat zo wel even zien. Hier op hetzelfde eilandje langs het strand zitten nog twee campingsijzen. Dus dat moeten we daar even proberen. Oké. Ik was naar de receptie gelopen, maar ze zijn gesloten. Ik had het nummer gebeld, maar ze pakken niet op, dus we gaan er weer vandoor. Voortaan bel ik ze direct maar op, want ik kan nou toch bellen. Ik heb een simkaart, ik ga wel direct bellen. Maar ik ga niks in voren boeken, want daar hebben we een hekel aan. We willen pas boeken op de dag zelf dat we erop gaan staan op de camping. Dus dan bellen we wel even van tevoren. Maar zo even kijken, we pakken even een plekje in de buurt. Anders rijden we wel nog een stuk verder, pakken we wel een gratis plek of zo. Dan kun je altijd wel oprijden. We zijn inmiddels 20 minuutjes verder. We staan nog op deze parkeerplek bij de camping. Ik heb heel veel campers proberen te bellen, maar niemand pakt op. En op de website zijn ze allemaal volgeboekt, dus ik had niet verwacht dat het hier zo moeilijk zou zijn om een plek te vinden. Maar we rijden nou gewoon naar één toe die ook niet oppakt. Maar op de website zie ik wel plaatsen, maar er staat er minimaal 2 nachten, dus een beetje vreemd. Ik denk dat het ook al voor 1 moet willen. Want dat hebben we nog nooit gezien, dat het voor 2 nachten is, minimaal. Dus we rijden gewoon naartoe. En die gratis plekken hier, die hier in de buurt zitten, nou, daar is ook nog wel 3 kwartier rijden, maar dat is ook verboden voor tenten. Een beetje lastig. Dus ik weet niet hoe sommigen dat doen die alleen maar off grid. Sommigen die betalen helemaal nooit voor een nacht. Die gaan er niet gewoon heen. Die rijden van Sydney naar Cairns bijvoorbeeld. En die hebben voor geen 1 nacht betaald. Maar dan zit je op de meest afgelegen plekken waar geen hond komt. Dus dat lijkt me vreselijk. Want dat is niet bij deze mooie plaats in de buurt. Daar kun je echt niet gratis gaan overnachten. Dat gaat je niet lukken. Ik had niet verwacht dat het zo druk was hier met campings. Nee, we vinden ook wel een plekje. Daar maak ik me geen zorgen over. Alleen het gaat wel een beetje lastig, ja. Op zich, als je alleen de mooiste plekken uitzoekt, van Sydney tot en met Cairns of zo, en je zou op gratis plekken gaan staan, dat zou wel kunnen, maar dan zou je bijvoorbeeld als je een stad bezocht hebt, zou je daarna weer 1,5 uur moeten rijden om naar zo'n plek toe te rijden, dan kan het wel. Maar wij vinden het ook wel lekker om een beetje in de buurt te zijn, dus dan moet je wel op een camping. We gaan straks ook wel weer gratis plekken pakken. Dat vonden we ook wel leuk. De eerste paar plekken hadden we allemaal gratis plekken gedaan. Dat was eigenlijk ook de bedoeling dat we dat... zouden doen, maar we hadden ook verwacht dat die er veel meer zouden zitten. Het valt redelijk tegen, hè? Ja. Dan moet je echt een stukje rijden vanaf een stad. We kunnen ook wel doen als we iets bezocht hebben, daarna nog een stukje rijden. Nou, derde kans. Laten we hopen dat we nou ergens op kunnen. Dus eventjes. Oh, hier is de receptie ook oprecht. Beter. Waar zal ik eens eventjes gaan parkeren? Hier of niet? Ja. Nou, doei. Doe je auto uit? Ja. Jochem blijft nu al wel wat langer binnen bij de receptie, dus we hopen dat we nu geluk hebben. Komt hij aan? Hij heeft wel een papier in de hand. Dus ik denk dat het gelukt is. Gaat jou weer te filmen? Ja, is het gelukt? Ja. Wel wat duurder, maar we hebben een plekje. Oké, nou. Hè? Fijn. Zo, we hebben nog wel een mooi plekje kunnen vinden. We mochten zelf uitzoeken. En dit was het meest open in de lucht. Dus we hebben hem hier neergezet. Ik vind het ook wel lekker om op het gras te zitten. Dus daar lekker de stoelen neer. En mochten we liever op de stenen zitten, gaan we gewoon hier zitten. We hebben de auto mooi op. Daar was een beetje zand daaronder. Dus zetten we daar mooi de auto. Kunnen we eromheen lekker zitten. Het zijn best brede vakken ook. Oh, dat zijn onze nieuwe zakken. Ja. Veel te groot of niet? Weet je wel. Even naar de receptie toe, moet even doorgeven nog op welk nummer we staan. Normaal geven ze het nummer, maar ze hebben mij 6 plaatsen gegeven zodat we zelf even konden zoeken. Omdat ik met die Starlink zit. Kijk, en zoals je ziet, overal bomen hier, dus dan gaat het vrij lastig. Want als je hieronder staat, dan kun je het vergeten dat je Starlink het doet. Dit is een mooi ding.
alles erop en eraan. Deze meters zie je ook allemaal langs de weg. Fire danger is nou extreem. Annie is even een paar tosti's aan het maken. Gaan we die zo even opeten. En het is nu al een uur later. Het is al 4:15. Omdat de tijd hier een uur naar voren ging. Dus we hebben wel een uur langer licht. Dat is wel lekker. Eigenlijk ook al zonde dat we zoveel geld voor een camping betalen. Het enige wat we eigenlijk alleen maar doen is douchen. Want als er een zwembad is, zwemmen wij eigenlijk niet. En voor de rest gaan we nergens heen. Dus we gebruiken het alleen voor de douches. Ik kan er ook wel lekker zitten. Zo, dit zit wel lekkerder als dat je ergens helemaal afgezonderd anderhalf uur vanaf een stad staat. En bij deze zit stroom. Stroom, ja, zijn we niet nodig, maar het zit erbij. Zijn het niet nodig verder. Ja, als de kans er is, dan gaan we natuurlijk wel op gratis plekken. Vinden we zelf ook wel leuk, maar dan moet het niet helemaal afgezonderd zitten. Straks in Zuid-Australië had ik gekeken, daar heb je de ene naar de andere gratis plek. Veel meer als hier, zeg maar, bij die steden. Zuid-Australië is wat rustiger en daar heb je heel veel gratis plekken. S'avonds koelt het alweer behoorlijk af. En die pakt het truitje er alweer bij. Moet jij ook je vestje? Nee, hoeft niet. En straks misschien als we wat lager zitten, dan wordt het nog kouder, hè? Ja. Dan moet ik een trainingspakje gaan aanschaffen. Trainingsbroekie. Zoals straks ook kijken hoe het wc-gebouw is. Annie is er al wel geweest, ik nog niet. Je hebt ook overal een code op de deur. Hier is het 1489, geloof ik. Hoop ik, want ik heb de papier niet bij me, dus ik mag het hopen. Anders moet ik weer terug. Oh, duwen. Het is wel netjes. Oh, netjes. Mooie douches. Daar ga ik straks nog even onder. Het is 7 uur. Het is schemerig. Normaal was het pikken donker al geweest, dus dat is wel lekker. Alleen ik betwijfel het of het gaat regenen of niet. Ik hoop het niet, want we hebben de luifel niet uit. En ik zit nog even op de laptop. Tot 9 uur voorspellen ze regen. Oh, dan ligt deze jongen al in die tent. Mooi werk. Mooi even lekker warm douchen, want het wordt wat frisser. En dan de tent lekker in. En een week geleden zo dacht ik dat het gasflesje bijna leeg was. Maar die gaat nog steeds volop. Moet je nagaan hoe lang zo'n klein gasflesje meegaat. Dat ding is 4 liter, geloof ik. Maar daar doe je echt maanden mee. En we koken dus wat elke dag op. Vaak ook nog 2 keer per dag, want 's ochtends bakken we eieren. Tenminste, bakt Annie eieren met spek. En 's middags gewoon eten. Nou, het is alweer donker inmiddels. Annie heeft even afgewassen. Ik heb het hier even geregeld bij de auto. We lopen allebei even naar het douchegebouw en dan zien we jullie weer daarboven. Daarboven. We liggen alweer, maar moet je ze horen van het hokje achter ons. Ik weet niet wat het is. Het zal wel een of andere airco of zo zijn, maar het maakt een best kabaal. Oh, hij is uit! Dat is nog eens toevallig. Want hij gaat al uren en nu in één keer gaat hij, pak de camera en nou is hij uit. Jullie hoorden hem uitgaan, denk ik. Niet buiten. We hebben even een camping geboekt voor morgen. We komen morgen niet weer in dezelfde problemen met dat we voor een dichte deur staan met de volle camping. Dus we hebben voor 2 nachten een camping geboekt in Byron Bay. Dat schijnt een super mooie plek te zijn. We gaan het morgen zelf ondervinden of het zo is of niet. Bedankt allemaal voor het kijken. Vergeet niet te abonneren en hopelijk zijn jullie er morgen ook weer bij. Vergeet het duimpje ook niet en doe je het morgen. Tot morgen. Morgen.